Een koek- en sopietinte bij de Moenen in Dokkum. Net tijdens het winterwaar, maar onder een prachtig sintje. Dat wie net verneerd, want de man van de kast lees er zelfs uit waarom ze hier staan. Nou, ik begin even in 1986. Toen had ik de Alversterrentocht rieden en toen hier deze man, mijn maten van de band. Ik zit toen op mijn Kees in de band met Peter en nog een paar andere mensen. Hier weer een koek- en sopietente hier op het parkeerterrein. En het mooie is dat we daar nou 27 april bij Koningsdag, daar spelen we met de kast. Van toetsenist Kees Bodes die de tocht van 86, maar ik het optreden van doe nog goed in het geheugen. Want ik weet nog dat Siep schaatste toen de Elfstedentocht en die is toen even van het ijs afgekomen en hij heeft een optredentje met ons gedaan en is toen weer verder geschaatst. Ik vind het al helemaal prachtig dat het in Dokkum is. Ik ben hier opgegroeid. Ik heb hier heel veel meegemaakt in deze plaats. En ook een paar Elfstedentochten. En ook Willem-Alexander voorbij zien komen hier op de vaart. W.A. van Buren. W.A. van Buren, ja. Dus ja, dat is prachtig. Op verzoek van de koning en de koninginnen, maar de kast Koningsdag 2026 in Dokkum dus afsluiten. Maar dit is echt een kroon op uw carrière eigenlijk, letterlijk en figuurlijk. Van de koningsspelen met de hele familie en voor al die inwoners van deze prachtige gemeente en van Dokkum. En speciaal mijn Koningsdag ook nog voor een miljoenenpubliek. Ja, zeker. Ja, dat is sowieso een hele soort aandacht. Ja, maakt de druk maar groter, joh. Ja. We vielen totaal geen druk.